Alphavida afzussen het liggen wit glanzend in het zonlicht, met aan de achterzij der Elzetterbus. Boetenhuis, Emmaus. Het is gewoon Giekerdagen belevenis. Dus Giekerdag op nu is er allerlei. Giekerdag op nu is het indrukwekkend wat ze allemaal ziet. Vooral wat heel erg prachtig is alle dieren die hij zingt. De vos die hij rondloopt, het haasje wat hupt. Maar ook vooral wat ik heel erg van onder de indruk ben, is er uilen, giekere avond in de boom die kort bij zit. En dat geeft zo'n rustgevend gevoel en dat is zo apart om te houden. Dus als ik moet vertellen, of kan vertellen, of mag vertellen wie fijn het is om hier te wonen, dan kan ik alleen maar zeggen dat het ontzettend geweldig is en een belevenis is. En dat ik dat eigenlijk kiekerinnen gun. Ook het pand is zo rustgevend. Hier binnen, ik voel me echt op mijn gemak. Ook dat het feit dat de paters zijn geweest zijn en dat zij toch als buitenverblijf hele mooie tijden had gekend. Dit spreekt me erg aan, dus ik leef echt af en toe gewoon in een eigen wereldje. Om meer van de geschiedenis van dit boetenhuis te huren, bezoek ik Pater Konings, oud-rector van Klooster Wittem en destijds zeer aanwezig op Huize Emmaus. Waar de naam vandaan komt, Emmaus, is een Bijbelse naam. Hè? Dat ligt 60 stadien vanaf Jeruzalemstijd in het schrift. De toenmalige rector Pater Dekkers, die zei voor gewoon een boetenhuis bouwen. En dat ligt 60 stadien, dat is eigenlijk 12 kilometer omgerekend, maar dat is maar 5 kilometer ligt het van Wittem af. Maar ja, dan moest je niet op een kilometer kijken. Dus ze hebben dat, omdat het boetenhuis aan de rand van het Vielener bos kwam, hebben ze dat Emmaus genoemd. En Pater Dekkers, die had het dus laten bouwen in het jaar 1905. En dan kosten de studenten, dus onder de vakantie, gingen we er om de andere dagen naartoe. En in de loop van het jaar donderdag 's middags. Dat was heerlijk, hè. Want ik heb nooit behoefte gehad om de grote vakantie naar die toes door te brengen, wie de wereldheren, die studenten van Remun, van het bisdom, die moesten dan in toog. Maar ja, stel je voor dat voor in toog vakantie moet halen, door op Emmaus waren we onder ons, waren we veel vrijer. En dan, er was een bovenzaal waar we kosten lezen en dan muziek luisteren. Maar er was ook, de ontspanning was ook in de tuin werken, rondom Emmaus. Er was ook een kijkclub. Daar in die bossen achter Emmaus, de Vielener bus, daar zijn in de loop der voorbije eeuwen, misschien wel duizenden jaren geleden, toen de Maas veel groter was, heeft de Maas van die grote keien, die zwerfsteen metgebracht, die dan gedeponeerd zijn in de bossen. Ja, en van het begin af aan hebben de studenten van toen al de zin gehad om die steen naar Emmaus te vervoeren. Op een hele eenvoudige manier.
De eerste steen die binnen is gekomen, die werden nog Dekkers genoemd, pater Dekkers. Maar de steen, de tijd bij het binnenkomen van Emmaus links, en er staat een Latijns chronogram op, Dekkers rectore ecce Emmaus. Toen Dekkers rector was, is er Emmaus neergezet. De ene generatie volgde de andere op en er waren genoeg steen, die werden dus telkens meer steen werden er binnen gehaald. En die kregen een naam, nog lang de actualiteit. De aantekeningen van de kijkclub werden gearchiveerd bij het Erfgoedcentrum Nederlands Kloosterleven. Dit is een uniek project omdat nergens anders op nationaal niveau het erfgoed van religieuze wordt beheerd. Wie er toen gedaan werd, het was zo, er was zo'n 30 meter schmaal spoor, dat ongestel van zo'n kiepkerken, daar werden dan, wie precies, met domme krachten en zo iets, daar werden dan zo'n steen opgevrikt en daar werden dan per middag, laat ik zeggen, werden dan zo'n 30 meter gereden en dan werden dan het laatste stuk spoor werden weer naar voren gebracht. En zo, ja, dat duurde misschien een paar jaar voordat zo'n steen gearriveerd werd. Ik herinner me toen in Wittem kwam in 47, najaar 47, heb ik mijn eerste steen was de schuit, heb ik binnen zien komen. Ik herinner me, in 1950 kwam de Leopold binnen, omdat koning Leopold van België deed toen afstand van de troon en Boudewijn volgde hem op. Na mijn tijd, in 1961, toen kwam er een steen binnen, die werd Gagarin genoemd, de eerste Russische astronaut, om hem te eren, ja, maar goed. In de 30er jaren hebben de studenten een grote steen blootgelegd. Er zochten ze geen mogelijkheid om daar te transporteren. Het materiaal was absoluut onvoldoende. En toen was een van de paters die toen student was, pater Manders, die was in de 50 jaren onze studentenprefect. En die zei, ik geef je de kans, kijk maar, als je het lukt, mag je hem gaan halen. Nou, en toen we dat blootgelegd hadden, dat was een gevaar tussen groot als een tank. We schatten daar op 25 ton. Die andere, die kleinere, zijn allemaal 2, 3 of 4 ton. Er was een collega, daar een ome bij de staatsmine. En we zijn naar de staatsmine gegaan. En daar hebben we dat verteld. Kent je, ik heb net materiaal wat we. Oké, de ome werden enthousiast. We hebben bilzen gekregen. Kabels. En die was zo enthousiast, hij zei, wauw, als scheuren bloot lukt en op die bilzen krijgt, dan komen we met een wagen, met een tractor en brengen hem. Ja, maar zei, dat is niet de bedoeling, we willen hem zelf. En het heeft er nog 5 jaar geduurd. Toen in 1966 Wittem als eigen studiehuis opgeheven werden en samenging met de studiehuizen van de paters van Kadir en Keer en van Valkenberg en van Heerlen naar de HTP in Heerlen. Toen sting Emmaus Leg is verkocht. Het had naar de hand al meerdere nieuwe eigenaars gehad, maar toen ik dus van de zomer op Emmaus was, zag ik tot mijn verbazing. Waar zijn toch al die stenen?
Er zijn nog maar een paar over. Dat is Ehrenstein. Een zekere pater Ehrens heeft dat bekostigd. Dat zijn huisjes, wc's, toiletten. Rondom, ja. En dat is schoon, in de jaren dat hij in Remun was, heeft de plaatselijke gezet, de serie gaat over theehuisjes. En verdorie nog, daar komt Ehrenstein, werd als theehuisje aangemerkt. Nou, toen kon ik ben geen ingezonden brief geschreven, maar toen kon ik me toch niet haaien. Ik zeg, dat is beslist geen theehuisje geweest. Dat waren ons toiletten. En omdat pater Ehrens het geld geleverd had, werd dat Ehrenstein genoemd. Er waren 3 kamers. De middenste dat was de kapel, maar die werden maar zelden gebruikt. En links daarvan was een kamer waar dan de prefect, onze overste studentenprefect. En aan de andere kant was een kamer, dat was de kleedkamer, want als we aan de kei gingen werken, dan moesten we van tover, dus dat kostte niet een goede toog, maar je aparte keitogen, want vooral toen dat blootliggen van de grote steen in de modder, je kunt zich voorstellen wie die keitogen droed hebben gezien. Hè? Dat was het kapelke. De kos, de mes gelezen werden. Hè? CSSR is een afkorting van Congregatio Sanctissimi Redemptoris. Dat is Latijn en dat betekent congregatie van de Allerheiligste Verlosser. Pater Konings is een uniek mens. Is met zijn hoge leeftijd zo, ik vind hem zo wel bespraakt, doordacht en weet op een leuke manier de verhalen naar buiten kan brengen. Ja, dat moet je gewoon naar luisteren. Hè? En hij had die grapjes tussendoor, dus ja, ik vind het een prachtig mens. Echt een prachtig mens. En na mijn tijd, toen hebben ze nog in een grote kei in de geul gevonden. En daar hebben ze ook naar Emmaus gebracht. En daar hebben ze Mozes genoemd. Hè? Omdat Mozes ook goed te nelen op. En de naam is terechtgegeven, want toen er voor de ingang van Emmaus stond en binnengehaald zou werden, je moest denken dat was met een heel dikke vod, hè, de kei. En dat moest omhoog.
En hij kiepte daarvoor door, toen ze Emmaus binnen zou komen, kiepte daar van een ongestel af. Hè. En is dus het beloofde land niet binnengekomen. Ja, het geeft zoveel indrukken, die kan me ook niet vertellen. Dat moet ik overkomen. En dat gevoel, dat kan ze ook geen uitleggen. Dus het is ja, vooral natuurlijk de unieke plek, prachtig boven op de heuvel. Het uitzicht waar ik giekerdag van mag genieten, maar ook de stilte. Het is een enorme stilte. Het is soms zo intens stil, binnen vooral, als er geen is. En, dan is het zo stil, is echt indrukwekkend. Nou, en dat vind ik prachtig. Daar kan ik echt van genieten. En wat ik ook ontzettend leuk vind, is dat de paters me regelmatig bezoeken. Dat ze op bezoek komen en dat ze hun verhalen vertellen over de keien. Nou, echt, ja, dan denk je van, ongelooflijk, hè? Joh, over de kei naar boven doen. Maar ja, ook dit is echt, ja, daar loestert ze gewoon in. Dat pakt zich, dat vind ik ze gewoon geweldig. En, ja, de verhalen over wie ze gekegeld had achter, ja, het toiletje wat nog achter ligt. Al die verhalen die ze kunnen vertellen, dat is best indrukwekkend om dat te luisteren. Nou, en dat alles bij elkaar maakt het gewoon ja, uniek om hij te mogen zien, om dit te mogen metmaken.